Fors minder Zeeuwen hebben zich laten inenten tegen HPV dan in de rest van het land. Dat is zeker jammer, ja, omdat we zoveel mogelijk Zeeuwen willen beschermen. En toch is de GGD uiterst tevreden. En verder in het nieuws vandaag. Studenten protesteren voor de Palestijnse zaak. En inbrekers slaan toe op volkstuintjescomplex. Goedenavond. Het kan kanker veroorzaken aan de baarmoederhals en de geslachtsdelen bij zowel vrouwen als mannen. Het HPV-virus. Belangrijk dus volgens de GGD om daartegen ingeënt te zijn. In Zeeland is daar flink minder gebruik van gemaakt dan in de rest van het land. En toch is, opvallend genoeg, de GGD erg tevreden. Wij zijn absoluut tevreden over het verloop van de vaccinatiecampagne. En daarbij zijn we vooral ook tevreden over hoe wij dat als GGD hebben aangepakt. Tegelijkertijd, als je gaat kijken naar de opkomstcijfers, landelijk zo'n 24%, hier in Zeeland zo'n 15%, dan is het hier toch wel een stuk lager. Hoe komt dat, denkt u? We weten niet exact waarom die opkomstgraad in Zeeland wat lager is dan in de rest van Nederland. Dat kan er mogelijk mee te maken hebben dat we een hoop thuiswonende studenten hebben die in een ander deel van het land studeren en daar mogelijk de vaccinatie hebben gehaald. Ook zou het er mee te maken kunnen hebben dat geloofsovertuiging daarin een rol speelt. Had u van tevoren doelen gesteld van dat percentage willen we behalen? We hadden voor de vaccinaties geen specifiek doel gesteld. Vooral omdat we het echt belangrijk vinden dat de Zeeuwen zelf een keuze hebben over de vaccinatie die ze nemen. Dus vooral vonden we het belangrijk om als doel voor onszelf te stellen dat we zoveel mogelijk momenten en locaties konden aanbieden voor de Zeeuwen die de vaccinatie wel willen hebben. Maar is het dan niet jammer dat er zoveel jongeren en jongvolwassenen niet gehaald hebben? Dat is zeker jammer, ja, omdat we zoveel mogelijk Zeeuwen willen beschermen. Maar tegelijkertijd vinden we het vooral heel erg belangrijk dat iedereen zijn eigen keuze daarin kan maken. En wij hebben er als GGD alles aan gedaan om deze vaccinatie aan te bieden. Ik praat er nog even over verder met zorgverslaggever Jannes Goedbloed. Ja, Jannes, GGD geeft eigenlijk twee oorzaken. Hè? Die studenten die ergens anders die prik hebben gehaald en geloofsovertuigingen. Zit daar wat in? Nou ja, zoals de GGD zelf ook al zegt, is het niet helemaal zeker. Dat zou eigenlijk nog onderzocht moeten worden of die theorie klopt. Ik heb er zelf wel wat twijfels bij of dat nou echt zo'n enorme invloed heeft gehad op de opkomstpercentages. Maar wat denk jij dan wel dat de reden is? Ja, ik denk dat eerlijk gezegd dat het gewoon niet zo goed gelukt is om de doelgroep te bereiken. Want ja, ik ben tijdens die campagne ook wel eens de straat op gegaan om jongeren en jongvolwassenen te vragen of ze überhaupt wel op de hoogte zijn van wat HPV is en of die vaccinatie er is. Ja, en toen bleek eigenlijk dat er een groot deel van hen daar helemaal niet van op de hoogte zijn. En ja, ik durf wel de stelling aan dat die doelgroep niet optimaal bereikt is en dat daar echt wel wat winst te behalen is. Ja, is dat dan vooral nu een leer voor de volgende keer? Want deze campagne is nu klaar. Of kan ik alsnog terecht voor zo'n vaccinatie? Nou, je kan nog wel gewoon terecht voor die vaccinatie. Alleen dan moet je wel zelf de portemonnee trekken. Het zijn 2 prikken met een prijskaartje van zo'n €150 per stuk. Jannes, dank je wel. De kans is groot dat Nederland haar onderzeeërs in Frankrijk gaat bestellen en niet bij Damen in Vlissingen. Dat schrijft de Telegraaf op basis van gesprekken met betrokkenen. Volgens de krant zou de paniek bij Damen zijn toegeslagen na het nieuws van vandaag. Het Zeeuwse provinciebestuur heeft samen met een aantal andere provincies nu een brief gestuurd aan de landelijke politiek om toch te pleiten voor Damen in Vlissingen. Een 45-jarige man uit België die ervan wordt verdacht een dodelijk ongeluk in Hulst te hebben veroorzaakt, moet een taakstraf van 240 uur krijgen. Dat is de eis van de officier van justitie. Ook moet de Belg zijn rijbewijs voor 10 maanden inleveren. Volgens de officier was de man tijdens het autorijden op zijn telefoon bezig. Daarom zou hij de fietser niet hebben gezien die bij het ongeluk om het leven kwam. 2 oude lichtbakens langs de Westerschelde worden misschien toch niet weggehaald. Het gaat om de installaties zoals deze bij de zeekade van Zeeland Refinery. En die staat bij de waterinlaat van de kerncentrale. Rijkswaterstaat gaf 10 jaar geleden eigenlijk al de opdracht om ze weg te halen, maar het was er nog niet van gekomen. En de gemeente Borselen vindt nu dat het wel zonde zou zijn als ze weggaan en wil ze behouden als onderdeel van de maritieme geschiedenis. Nou, mocht de gemeenteraad nou besluiten om die installaties inderdaad te laten staan, dan hangt er wel een prijskaartje aan natuurlijk. Het gaat om ongeveer €50.000 per licht. Ze worden er moedeloos van. De mensen van het volkstuinencomplex Tuindorlust in Terneuzen. Zeker een 10-tal is door diefstal inmiddels spullen kwijt. Er moet wat gebeuren, vinden ze. Dat slot kapot gemaakt.
Ginter van achter, waar mijn materiaal staat. Hebben ze ook alles kapot gemaakt en meegenomen. Want wat hebben ze bij u meegenomen? Een reprozaag, een decoupeerzaag, een boormachine. Alles ben ik kwijt. De dieven lijken het vooral op elektrische apparaten te hebben voorzien. En zeker 12 tuinierders zijn al slachtoffer. Hier hadden ze ingebroken, bij deze. Hier hadden ze ook ingebroken, bij deze. Hadden ze ook spulletjes meegenomen. Ondanks het grote hek aan de voorkant kost het de dieven geen enkele moeite om het terrein op te komen. Dit hier, dat is gewoon open gesnokt. Dat is open gerukt. En dan loop je zo naar de weg daar. Een grote wens van zowel Benny als het bestuur van het Volkstuinencomplex is daarom een hek langs het fietspad. Maar dat is nog niet zo simpel. Zo'n afrastering zetten van 120 meter, dat kost geld. En dat heeft het bestuur niet. Voorlopig gaat Benny dus om de paar dagen met lood in zijn schoenen naar zijn tuintje. En hetgene wat ze allemaal kapot maken, dat is nog het ergste. Je zit een halve dag en dag te repareren om alles weer netjes op slot te krijgen. Maar ja, of het gaat helpen, dat weet ik niet. Eigenlijk kan je het beter open laten staan. Dan kunnen ze zo in, hè. En straks in deze uitzending een wel heel bijzondere aanbieding bij het tankstation van Cats. Maar eerst ander nieuws van vandaag. Rijmerswaal krijgt voorlopig geen DNA-database om de overlast van hondenpoep tegen te gaan. Volgens de wethouder kan het niet vanwege privacyregels en is zo'n lijst buiten alle proporties. De SGP, die graag zo'n database wilde, vindt dat de wethouder zich verschuilt achter allemaal ingewikkelde juridische argumenten en wil opnieuw een deskundige inschakelen. Studenten van de University College Roosevelt hielden vanmiddag een demonstratie voor Palestina in de Middelburgse binnenstad. Ze willen slachtoffers van de oorlog in Gaza steunen en ook willen ze dat de universiteit met een officieel statement komt. Wij staan bekend als een open-minded universiteit die voor iedereen is, et cetera. Maar als je dus niet zeg maar, zo'n statement maakt, waardoor mensen zich toch veilig voelen, dan ben je een beetje hypocriet erin. Free, free Palestine! Free, free Palestine! We hebben een statement gekregen destijds met Oekraïne. We hebben het gekregen met meerdere crisissen in de wereld. En dan verwacht ik eigenlijk dat het wel hetzelfde zou zijn voor Palestina. De universiteit zegt in een reactie dat ze geen standpunt innemen omdat ze zich niet in politieke kwesties willen mengen. In Oosterland werd vanochtend een boek over de watersnoodramp gepresenteerd. Het boek bestaat eigenlijk al bijna 20 jaar, maar nu is er een nieuwe versie gemaakt speciaal voor kinderen. Dat vinden ze zelf ook erg belangrijk. Kunnen wij het ook weer doorvertellen? En dan weet je ook wat voor erg het is geweest. Omdat het een hele erge ramp was. Het boek vertelt het verhaal van Rina Heijboer uit Serjansland, die een groot deel van haar familie verloor bij de watersnoodramp. Ben jij een beetje een lezer? Niet echt. Dat niet. Ga je het boek lezen? Ja, misschien wel. Ik hoor een beetje twijfel. Ja. Ruitenwisservloeistof en een broodje bal. Bij tankstations kun je natuurlijk voor van alles terecht. Maar gisteren kwam er bij het tankstation van Cats wel iets heel bijzonders bij. Een baby. Spectaculair. Er stopten hier 2 auto's, een politie erbij. Toen kwam er nog een weginspecteur bij. Dus ik denk, nou, dat is serieus iets aan de hand met die mensen. Marlies van Beers was gisterochtend aan het werk in het tankstation en dacht aanvankelijk dat er iets ernstigs was gebeurd. Totdat een politieagent de blijde boodschap kwam brengen. En die zei van, nou god, er is een kindje geboren hier op jullie terrein vanochtend. Ik zeg, dat is wel heel goed nieuws. De ouders waren vanuit Zierikzee op weg naar het ziekenhuis in Goes, maar de baby, een meisje, liet niet op zich wachten. Heeft u dit al wel eens vaker meegemaakt hier bij het tankstation? Nee, gelukkig niet. Het is heel spectaculair, dus maar hopen dat het niet vaker gebeurt. Een unieke gebeurtenis dus. Het tankstation wil het meisje graag achterhalen om een presentje te geven. Een levenslang gratis tanken? Nee, dat zit er helaas niet in. Maar een bloemetje of een knuffel is natuurlijk ook heel leuk voor ze. Ja. En zo'n bijzondere geboorteplaats verdient natuurlijk eigenlijk ook een vernoeming. Ik had het wel gedacht. Ik denk misschien heet ze wel Shelly. Naar de naam van het tankstation Shell natuurlijk. Maar ik begreep dat het Amé is, dus dat is ook een hele mooie naam. Met de ouders en de baby gaat alles goed.
Nou, beduidend veel minder zon dan gisteren. Het was een grijze toestand, maar het was meestal wel droog. Morgen eveneens bewolkt weer, maar zowel vannacht als overdag kan er dan regelmatig regen vallen. Dan even naar onze website. Online vind je van ons het verhaal van een Zeeuw die een hit is op YouTube met een video waarin hij laat zien dat hij met zijn drone net zo snel kan vliegen als Max Verstappen kan racen. Zijn hele verhaal lees je online in onze app en ook op onze website omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu nog een hele fijne woensdagavond.